Ik heb me aangesloten bij de jongerengroep Jong Nax, ja, de senioren. Jongeren Nax, daar had je Ornette de Druij van Taklanga. Alle die jongen bij dit, Maes, vrouw Annette Renfre, Friede Barend, kan allemaal een Pauline Spier. Heel reeks, alles maar het bij dit. Die bigo in Nax, bigo met Johan Sebeda. Zalig Johan Sebeda eten. Maar Alex Villefort, bigo met die. Wat die Nax, senioren ego play, na alona mine verkita die dat nooit moro. Dan wat voorzanger van Alex Villefort no bende dat het akkoordje aan een jong boy go. Vanaf het ding dat moet is een kans dat ik een jong boy hebben. Ik knap trap afzien, nooit meer ik moet afzien. Eerste tournee, ik ga naar naar Frans Guyana, ik ga naar Guyana, Nax naar Holland, Nax naar Zuid-Frankrijk, lopen heel zuidelijk van Frankrijk, dat was in 1986, zoeken van die bestonden nog niet. Dus binnen een Nax PG's revie. We met mee, we met zijn mee in Nax. En Nax, de hele culturele scholing boven in Nax. Dat maak je niet zo ook doet hij. Net zoals ik kon ja, dat met een stofje. Want Nax heb was aan nodig. Als hij niet hebt een film team erop, met film dan met zijn kontje niet aan Nax nodig. Dus mensen, dat zijn de mooie dingen, de leuke dingen. En ik heb heel veel geleerd. Om wel goed denken. Echt, roman, wat regisseur, sang, boem voor elkaar taki. Tamans, amans, nou een standbeeld aan kies eigenlijk. Ik heb heel veel van hem geleerd. Zalig Friede is er niet meer, maar al deze mensen hebben getekend voor de organisatie Nax. Mensen is top. Met dat ook Grantani, mensen nog gefeliciteerd, 70 jaar Nax. 70 jaar Nax is een mijlpaal. Grantani.